Oké, ik heb hier dus nog een filmpje aanstaan. Nog een filmpje aanstaan. Goed. Oké. Als je de losse camerabeelden van Skype of van een persoon op afstand zou willen hebben, dan kan je dat via Skype doen. En dat doen we gebruikmakende van NDI. In Skype, zowel op Windows als op Mac, kan je via de preferences, hier bovenin, preferences, kan je die instellingen activeren. Je gaat naar calling of bellen. Ik weet niet, trouwens niet of hij dat Nederlands vertaalt, maar in ieder geval calling. En dan onder advanced kan je de functie allow NDI usage aanvinken. Het ding is, dat kan je niet tijdens een gesprek doen. Dus dan moet je even je gesprek beëindigen, dit aanzetten en een nieuw gesprek starten. Wat veroorzaakt dat? Dat betekent dat ik heb nu mijn collega's hier in Skype zitten. Dus Astrid en ergens is nog iemand anders. Update, Tjerk is hier ook. Ja, update. Dus even ter illustratie. Ik heb dus nu mijzelf. En ik heb twee beelden in Skype. In principe, iedere keer dat er een nieuwe gebruiker bij komt, wordt dat weer een apart videosignaal. Dus wat ga ik doen? Ik ga naar een programma zoals Resolume, die NDI kan ondersteunt. Dat geldt ook voor Isadora. Bij Isadora moet je even een extra Actor downloaden en installeren. Heb je daar vragen over, dan kom je dat gewoon vragen. Bij Touch Designer zit ook in de gratis versie nu NDI streams. Maar het kan ook gewoon in OBS. Ook daar moet je een aparte plugin nog even voor installeren. Maar daar kunnen we je allemaal mee helpen en kom vooral langs. Wat het gebeurt is, als je in Resolume zit, je kan hier naar Sources gaan aan de rechterzijde. Naar beneden scrollen. En zodra je gesprek actief is, want dit zie je dus niet als je gesprek niet actief is, heb je hier een aantal NDI servers die hier staan. Eentje is Active Speaker. Dus als we die erop inslepen en aanzetten, zien we nu op dit moment Astrid die aan het actief is. Dus als Tjerk nu iets zegt. Tjerk. Nou, dan switcht hij dus automatisch de feed zonder dat je iets doet. Ja, nu kom je weer in beeld, inderdaad, exact. Dat is de Active Speaker feed. Dat geldt niet voor jezelf. Dus als je zelf gaat praten, je ziet dat ik nu aan het praten ben, dus dat werkt niet. Maar wat je wel kan doen, is om jezelf erbij te krijgen, is kan je de local NDI feed gebruiken. En dat is deze. Die ziet nu, als het goed is, mijzelf met enige vertraging. Dat helaas wel, maar dat komt omdat ik nu mijn screen recording aan het doen ben. En dan hebben we vervolgens ook nog twee extra feeds. En dat is de individuele gebruiker. Dus ik kan nu los Tjerk hier inzetten. En ik kan los Astrid hier inzetten. Voilà. Nee, edge detection. Huppatee, zetten we die op. Klop. Zoef. Angles zetten. Triangulation. Waar is Astrid? Die was hier. Ja, super sexy. Nou, in ieder geval, dit kan je dus allemaal gaan doen. Naar YouTube streamen of dat gedeelte ga ik nu niet laten zien. Maar wat ik wel kan laten zien, is hoe je gewoon een NDI plugin voor installeren.